Let's try it. Je gaat wat thee. Afval hem over die opdruk gezet kan van. Ja, ga dit maar niet. Ga Oh, je ja, weer. ik kan zoiets doen. Je kan nog stellen hier. Mm. Of je kan iets stellen achter. Exactly. Huh? Sarah, alsjeblieft, zet man. Wees nog groot dan. Sarah, zet en eet please. Ik kan try. And don't eat like that. Eat lekker met je mond toe. Want jy verstik net te waar moet jy in die hospitaal met jou. Ja, maar zo. Wil je nog kos op nog een kry by die skool? Ja, man. Mm. Wat ik